Deep Diggit, zo heet de enorme onderwaterrobot die een 30 cm dikke kabel ingraaft in de bodem van de Noordzee. De kabel weegt 100 kilo per meter en ligt 5 meter onder de zeebodem. De nieuwe elektriciteitskabel loopt vanaf de Maasvlakte bij Rotterdam 35 km onder water naar het nieuwe windmolenpark Hollandse Kust Zuid. Dat ligt 22 km voor de kust ter hoogte van Scheveningen, Katwijk en Noordwijk. Vanaf 2023 wordt door deze kabel stroom van de windmolens naar land gebracht. 1,6 miljoen huishoudens gaan gebruik maken van deze nieuwe duurzame energiebron.